Dat het nu zo uitpakt, ja, daar is niemand blij mee. Ik ook zeker niet. En wat mij betreft is het ook de laatste keer dat we dit product gaan gebruiken onder de grond. Het is een langslepende kwestie, de stielslakkenproblematiek in de centrale as. Voor omwenners en bisten binnen er geen zoenensrisico's wat de lekkende stielslakken onbelangt. Dat bleek deze jong bij de tweede geerkomsten voor inwoners van de Valom in de Piepengaal in Broeksterwaard. Een beetje dubbel. Aan de ene kant ontdek ik een luister in het eer. En aan de andere kant rennen we denk ik nog een blokkade aan van het is al besloten en wie doet het zo. Het college van deputaire steden besluit tak om tiesje al over de oplossing. Wij als college moeten op een gegeven moment nog wel een keer een besluit gaan nemen. En daarbij kijken we toch naar een aantal zaken. Inderdaad, van, wat blijkt er uit die monitoring? Is het gevaarlijk, ja of nee? Zijn er cijfers uitgekomen die ons verontrusten? Daarop is het antwoord nee, gelukkig. Dan komt bij de tweede punt is, hoe zit het met, als je het uit zou gaan halen, waar laat je dan het restproduct? Derde punt, hoe zit het met de kosten? En het vierde punt, en dat is eigenlijk tegenwichtig, de oplossing die voorgesteld is, voldoet die ook ja of nee? Nou, daarvan heeft een onafhankelijk bureau vastgesteld, ja, dit is goed, dit kan. Ja, die 4 pijlers met elkaar, die 4 zaken, maakt dat je op een gegeven moment tot een oordeel moet gaan komen. En daar gaan we het aankomende dinsdag over hebben in het college. Wat die oplossing krijgt wijze zal, leidt de projectleider van de provincie uit. We doen het op een gelijke wijze waarop we knooppunt Jouwer hebben aangepast. We hebben een goede onderlaag van zand, waar toch die staalslakken genoeg boven de waterspiegel lezen. En dan dekken we hem aan de bovenkant en aan de zijkant nou maar een stuk kunststoffolie. Dan hebben we een isolerende laag gecreëerd tussen het ruimwater en de staalslakken. Daardoor kunnen ze net meer gaan zwellen en net meer gaan uitlogen. En dus weten we dat we hem isoleerd hebben. Dit zal wel de primeur wezen en daarom ben we er ook van bewust dat de spotlights op u staan. Want stielslakken binnen op volle meerplakken in het land tapast. Of het dwarsbelang en het dwarp de Valom nou heel blied binnen mij de oplossing, valt nog te besjen. Want er komt ook nog een hele afsluiting van de as bij te sjen en er moet nog een skof monitord worden. Dan denk ik altijd vol omzijt van de ruit dat spul. En doe er maar gewoon zon in. En ried dat goed vlak en dan lossen we dat zo op. Dat is de ideaalste oplossing. Maar die oplossing kost het volle meer. En het aandekken liep het echt te werkje. Dan praat je over ruim 6 miljoen uit mijn hoofd. Ik pin me niet vast op een ton, maar voor mij was het onderbij 6 miljoen. Poeh. Ja, een potte centen.